We leren Engels. Onderwerp van de les: keukenopslag. A food storage container. De voedselcontainer. A lunchbox. De lunchbox. A food storage bag. De voedselzak. A freezer bag. De diepvrieszak. Plastic wrap. De plastic folie. Aluminum foil. De aluminiumfolie. A pantry. De voorraadkast. A kitchen cabinet. Het keukenkastje. A kitchen drawer. De keukenlade. A kitchen shelf. De keukenplank. A spice rack. Het kruidenrek. A bag clip. De zakklip. Dish soap. Het afwasmiddel. Dishwasher detergent. Het vaatwasmiddel. A dishwasher. De vaatwasser. A dish sponge. De afwasspons. A dish brush. De afwasborstel. A scrub brush. De schrobborstel. A scouring pad. Het schuursponsje. A dish rack. Het afdruiprek. A kitchen sink. De gootsteen. A sink strainer. Het gootsteenzeefje. A paper towel. De keukenrol. A cleaning cloth. De schoonmaakdoek. Cleaning wipes. De schoonmaakdoekjes. Cleaning spray. De schoonmaakspray. A spray bottle. De spuitfles. Rubber gloves. De rubberen handschoenen. A trash can. De vuilnisbak. A trash bag. De vuilniszak. A recycling bin. De recyclebak. A compost bin. De compostbak. A broom.
De bezem. A dustpan. Het stofferblik. A floor cloth. De dweil. A kitchen shelf. A food storage container. A scouring pad. Wil je deze woorden voor altijd onthouden? Ga naar flashkaatsluna.com en oefen deze en duizenden andere kaartensets helemaal gratis. Link in de beschrijving.